In deel 1 en 2 van deze reeks heb je kunnen zien hoe het mij verging toen ik voor het eerst met een handpop de klas binnenstapte. Die ontmoeting heeft veel invloed op mijn leven gehad. Want ik raakte enorm gefascineerd door dat wat er gebeurde tussen het kind en de pop. En dat wilde ik gaan begrijpen. Wat had die pop nou wat ik niet had? En ook, hoe kan ik dat wat die pop heeft gebruiken om kinderen te helpen groeien? De weken, maanden, jaren daarna ben ik die vragen gaan onderzoeken. Ik luisterde naar de vragen van kinderen aan mijn pop. Ik wil je wat vragen. Naar de verhalen die ze hem vertelden. Dokie, ik wil je wat vertellen. En ik keek naar wat er met hen gebeurde als mijn pop erbij kwam. Zag hoe ze ontspanden, begonnen te glimlachen. En hoe ze vanuit zichzelf bereid waren om contact met mijn pop te maken. Voor hen was mijn pop duidelijk een vriendje. En als ik de magie van de pop wilde gebruiken om kinderen te helpen groeien, dan moest ik dus op zoek gaan naar een manier waarop mijn pop vooral een vriendje bleef. Die conclusie had effect op wat ik mijn pop kon laten zeggen of doen. Want als opvoeder wilde ik bijvoorbeeld dat kinderen hun spullen netjes opruimden. Maar is het logisch als een vriendje dat van ze vraagt? En hoe zit het met kinderen die ruzie maken? Zegt een vriendje dan dat ze dat niet moeten doen? Of kan die zich die ruzie juist wel voorstellen? Het gaat om samenwerking. Als je gaat samenwerken met jouw pop, begrijpt wat jouw rol is en wat een vriendje wel en niet doet, dan ontstaat er een resultaat wat meer is dan de som der delen. Dus geen pop die kinderen vertelt wat ze moeten doen, maar een pop die contact legt, luistert, betrokken is, veiligheid biedt. En van daaruit komt met spelletjes, plannetjes en avonturen waarin hij kinderen meeneemt en nieuwe ervaringen op laat doen. Mijn rol daarbij is om de pop te bespelen, maar verder bemoei ik me nergens mee. Ik speel, kijk en luister naar wat er gebeurt tussen het kind en de pop en neem dat vervolgens mee in mijn begeleiding als opvoeder. Die eerste ontmoeting in Arnhem is nu ruim 26 jaar geleden en bleek het begin van een wonderbaarlijke reis die nog steeds voortduurt. Ik kan me niet voorstellen dat ik ooit nog ergens zonder pop naar binnen zal stappen en kan ook helemaal niks bedenken wat ik liever doe dan dit. Ik ben Helle Meurs en je hebt gekeken naar mijn reis van handpopkluns tot handpopcoach. De handpop kan zoveel moois en zoveel goeds brengen voor jou als ouder en jou als professioneel opvoeder. Zoveel meer zijn dan een stuk speelgoed. Ik help je daarbij en ben ervan overtuigd dat iedereen dit kan leren. Bezoek mijn website als je je in wil schrijven voor een gratis webinar of nieuwsgierig bent naar mijn online cursussen of de opleiding tot handpopcoach. De opleiding is erkend en valt onder het kort beroepsonderwijs, dus dat geeft mogelijkheden. Ik zet de links wel even hieronder. En abonneer je ook even op dit YouTube-kanaal, zodat je nooit meer een video hoeft te missen. Doen hoor, ik beloof je een wekelijkse dosis licht en luchtigheid.